Dames en heren, goedemiddag. Hartelijk welkom bij de presentatie van het rapport van de parlementaire enquêtecommissie VIRA. Deze presentatie bestaat uit twee delen. In het eerste deel zal de enquêtecommissie haar rapport overhandigen aan de voorzitter van de Tweede Kamer, mevrouw Van Miltenburg. En in het tweede deel van deze presentatie geeft de voorzitter van de enquêtecommissie een toelichting op het rapport en is een gelegenheid om vragen te stellen. Ik geef nu graag het woord aan de voorzitter van de parlementaire enquêtecommissie, mevrouw Van Torenburg. Dames en heren, welkom. Namens de andere leden van de parlementaire enquêtecommissie, Meili Vos, Vera Bergkamp, Ton Elias, Henk van Gerven, heet ik u allen van harte welkom. Mevrouw de voorzitter, snelle, directe verbindingen tegen een redelijke, concurrerende prijs met een hoge frequentie over de hoge snelheidslijn Zuid naar België en verder. Dat was eind vorige eeuw de belofte aan de reiziger. En als dan, vele jaren later, eind mei 2013, NS besluit definitief met de lang verwachte VIRA te stoppen, is de verontwaardiging groot. Na 9 jaar komt er een einde aan het bijzondere VIRA-project. NS heeft uiteindelijk nog geen 5 maanden met deze gloednieuwe trein gereden. De problemen rond de VIRA en de publieke verontwaardiging hierover zijn voor de Tweede Kamer aanleiding om een parlementaire enquête in te stellen. Een enquête is het zwaarste middel van de Tweede Kamer en het gaat om waarheidsvinding, om lessen te trekken en het is bij uitstek een middel om betrokkenen publiekelijk verantwoording te laten afleggen. Onze hoofdvraag luidde: waarom is het oorspronkelijk beoogde vervoer over de hoge snelheidslijn Zuid niet tot stand gekomen? En om deze vraag te beantwoorden, hebben wij verschillende aspecten onderzocht. Zoals de gang van zaken rond de aanbesteding van de vervoersrechten. De aanbesteding, de bouw, ingebruikname en weer uitdienstneming van de VIRA. De verwikkelingen rond de vervoerde HSA en de plannen rond het alternatieve vervoer na de VIRA. En onze conclusie luidt dat het oorspronkelijk beoogde vervoer over de HSL Zuid niet tot stand is gekomen, omdat andere belangen keer op keer de voorrang kregen boven het verwezenlijken van het reizigersvervoer. En niet alleen van het belang van de reiziger is hiermee geschaad, maar de met belastinggeld gefinancierde miljardeninvestering in de HSL Zuid is onderbenut. De commissie constateert dat grote ambities uit 1996 niet zijn waargemaakt. Niet alleen kostte de aanleg van de HSL Zuid meer dan voorzien, de spoorlijn was ook later klaar en nu met het uitblijven van een snelle, directe, flexibel bruikbare en goed betaalbare verbinding naar de Randstad, van de Randstad naar het zuiden, heeft de treinreiziger nog steeds niet gekregen wat hem was voorgehouden. Die reiziger stond en staat nog altijd in de kou. De commissie kijkt natuurlijk niet alleen achteruit, maar wij kijken ook vooruit. Ons rapport is geen eindstation. We doen verschillende aanbevelingen. 1 pak ik eruit. Wij vinden dat het kabinet en de Tweede Kamer alsnog moeten zorgen voor een meer snelle, goed betaalbare en ook flexibel te gebruiken treinen naar België. Dan staat de reiziger eindelijk centraal. Voorzitter, namens mijn collega's en zeker ook namens de enorm toegewijde staf die om u heen zit, bied ik u graag het eerste exemplaar aan van ons rapport. En de commissie ziet ernaar uit om met de Kamer over dit rapport in debat te gaan.
Wat een ding, hè? Ik weet niet waar u 's morgens bij het koffieautomaat over praat. Maar bij mij op mijn kantoor zijn er door de bank genomen een paar onderwerpen die regelmatig de revue passeren. Het weer, het verkeer en als er vertraging is, ook de trein. En de topper is natuurlijk als die onderwerpen bij elkaar komen. Zoals rond deze tijd van het jaar. Als de blaadjes vallen en de treinen soms ook vertraging hebben. Maar in 2012 ging het niet over vallende blaadjes, maar over loshangende deuren. Jarenlang hebben mensen gewacht op de Vira. De hoge snelheidslijn die hun was beloofd, die Amsterdam en Brussel met elkaar moest verbinden. Na een voorzichtige start tussen Amsterdam en Rotterdam was het op 9 december 2012 dan eindelijk zover. De eerste Vira reed van Nederland naar België. Maar vanaf het begin waren er problemen. Treinen vielen uit, hadden vertraging, lange vertraging en het materieel ging kapot door het winterweer. En we herinneren ons allemaal die foto's van die deuren die scheef hingen en die kabels die beschadigd waren. En op 17 januari in 2013 was het alweer afgelopen met die hoge snelheidslijn, die eigenlijk ook nooit erg snel is gegaan. En het is een onderwerp wat veel emotie oproept. Niet alleen aan die koffietafels morgens, maar zeker ook hier in de politiek. De commissies voor infrastructuur uit het Nederlandse en Belgische parlement organiseerden in Benelux-verband een gezamenlijke hoorzitting in Brussel. Dat was uniek en eigenlijk best wel spectaculair. Overigens net als die hoorzitting van de Vaste Kamercommissie voor Infrastructuur en Milieu, iets later dat jaar in de Tweede Kamer, waar zelfs de Italiaanse topman van Ansaldo Breda voor naar de Tweede Kamer kwam. Maar al die gesprekken leidden niet tot antwoorden. Ze leiden alleen tot nog meer vragen. En daarom besloot de Kamer in juni 2013 een parlementaire enquête te initiëren. Ons ultieme middel om tot waarheidsvinding te komen. En op 19 december 2013, een jaar nadat die eerste trein ging rijden tussen Nederland en België, stemde de Kamer in met het onderzoeksvoorstel en kon de commissie aan de slag. En die commissie stond onder leiding van Madeleine van Torenburg en had verder als lid Henk van Gerven, Vera Bergkamp, Meili Vos, Art van de Steur, totdat hij tot een ander ambt werd geroepen en vlak voor de openbare hoorzittingen vervangen werd door Ton Elias. Bijna 2 jaar lang hebben deze Kamerleden zich vastgebeten in de vraag waarom de plannen voor de Vira treindienst over de HSL Zuid niet zijn gerealiseerd. Samen met hun staf deden ze dossieronderzoek, voerden ze meer dan 80 besloten voorgesprekken. En tijdens de openbare verhoren, die liepen van 18 mei tot 12 juli 2015, legden de hoofdrolspelers publiekelijk verantwoording af en was de enquêtezaal, onze eigen enquêtezaal, het brandpunt van nationale en internationale belangstelling. Niet alleen van parlementair journalisten en Kamerleden, maar ook van professionals op het terrein van openbaar vervoer. En al dat onderzoek en al die gesprekken heeft dan geleid tot dit rapport. Plok, hoor je ook. En ik geleid dit rapport graag door naar de Commissie voor Infrastructuur en Milieu, zodat het Kamerdebat erover kan worden voorbereid. Maar niet voordat ik Madeleine van Torenburg en haar hele commissie en haar staf, die ze zelf net ook zo nadrukkelijk noemde, heb bedankt voor al het werk wat er is verzet. Het is niet niks, een parlementair enquêteonderzoek naast het reguliere Kamerwerk. Toen ik bij de commissie op bezoek ging, eerder dit jaar, heb ik met eigen ogen gezien hoe intensief zij de openbare verhoren voorbereiden en hoe gebrand zij erop waren om de harde feiten boven tafel te krijgen. En dat moest ook. De Vira is een project waarbij de staat opdrachtgever en aandeelhouder was. Het heeft de samenleving, ons allemaal, veel geld gekost. En de reiziger bleef met lege handen staan.
Het is de verantwoordelijkheid van ons volksvertegenwoordigers om tot op de bodem uit te zoeken wat er is misgegaan. En dat doen we in dit rapport. Ik hoop en ik neem aan dat het ons helpt om er lessen voor de toekomst uit te trekken. Dank jullie wel. En dank u wel. We gaan nu door naar het tweede deel, de persconferentie. En daarvoor geef ik eerst het woord aan de voorzitter van de enquêtecommissie, mevrouw Van Torenburg. Dames en heren, het oorspronkelijk beoogde vervoer over de hoge snelheidslijn naar het zuiden kwam niet tot stand omdat andere belangen keer op keer de voorrang kregen boven het verwezenlijken van het reizigersvervoer. Het onderzoek van de commissie leidt tot deze hoofdconclusie, maar er is natuurlijk veel meer over te zeggen. Het eerste kabinet Kok maakte halverwege de jaren 90 van de vorige eeuw bewust de keuze om in te zetten op een openbare aanbesteding van de vervoersrechten voor de HSL Zuid, de hoge snelheidslijn naar het zuiden. Die keuze paste in het toen bestaande tijdsgewricht van economische groei en liberalisering. De gekoesterde wensen waren meer marktprikkels in de spoorsector en met private financiering een deel van de hoge aanlegkosten van de HSL Zuid terugverdienen. Het kabinet wil daarbij enerzijds de NS de tucht van de markt laten voelen, maar wil anderzijds zijn eigen staatsdeelneming niet te veel beschadigen. Minister Netelenbos, NS en de Tweede Kamer vinden dat NS wel een belangrijke rol moet spelen bij het vervoer over de HSL Zuid. In die context wordt in 1999 op voorstel van minister Netelenbos NS een eerste kans geboden een exclusief bod uit te brengen voor de rechten voor het binnenlandse vervoer over de HSL Zuid. Maar NS wil helemaal geen openbare aanbesteding voor binnenlands, noch voor het buitenlands vervoer. Het bedrijf vreest voor zijn eigen positie. En daarom doet NS, willens en wetens, een ongeldig bod op het binnenlandse en het internationale vervoer. Dit aanbod wordt, zelfs na tevergeefs aandringen door de minister om het aan te passen, afgewezen. Daarna volgt een risicovolle poging van het ministerie, toen nog Verkeer en Waterstaat, om de aanbesteding alsnog onderhands te gunnen aan NS en partners. Maar deze poging strandt en uiteindelijk volgt daar toch een openbare aanbesteding. Deze eerste periode overziend vindt de commissie dat NS op een onverantwoordelijke wijze de kont tegen de krib gooide. Maar het kabinet handelde ook niet consequent. Door op twee borden te schaken, valt het kabinet, zo oordelen wij, zelfs het verwijt te maken zich ronduit onbehoorlijk te hebben gedragen. De aanbesteding vindt uiteindelijk toch plaats en NS heeft daarbij een gunstige positie. Ze kennen immers de wensen van de staat en ze gaan al over het hoofdrailnet. NS doet in samenwerkingsverband met KLM een extreem hoog bod. Het kabinet twijfelt zowel aan de hoogte van het bod als de daaraan gekoppelde aangeboden vervoer, maar verbindt daar geen consequenties aan. En zo verkrijgt NS met KLM de rechten op het vervoer over de HSL Zuid, de concessie. De uiteindelijke overeenkomst tussen de staat en NS-KLM is echter, zoals te verwachten, onwerkbaar en draagt grote risico's in zich. Die risico's blijken later niet bepaald verrassend tot serieuze problemen te leiden. We vinden dat ten aanzien van die risico's een meer vooruitziende blik verwacht had mogen worden. Ook met de kennis van toen. Hier was echt geen glazen bol voor nodig. Ons oordeel luidt daarom dat zowel NS als het kabinet in de openbare aanbesteding onverstandig en onverantwoord hebben gehandeld. Ik zoom hier nog even op in.
Ondanks gereden twijfels over de haalbaarheid van bijvoorbeeld de rijtijden en de business case, wordt de overeenkomst getekend. En daarbij slaagt de staat er niet in om in die onderhandelingsfase een aantal belangrijke zaken afdoende te regelen. Er zijn nog te veel open einden. Zo is er met de Belgen nog geen overeenstemming over alle grensoverschrijdende verbindingen. En daarmee neemt de staat een groot risico. Want nu is het aan het zelf om met de Belgen tot een vergelijk te komen. Een onmogelijke opgave, zo blijkt. Wij vinden dat de Nederlandse staat al voor de aanbesteding van de vervoersconcessie sluitende afspraken had moeten maken met de Belgische staat. En daarnaast is er te weinig aandacht voor de maatschappelijke acceptatie van hoge tarieven. Dat wreekt zich later als een eindeloze discussie ontstaat over de tariefrestricties. De moeizame verhouding tussen de staat en NS compliceerde en vertraagde de besluitvorming over de invulling van het vervoer over de HSL-Zuid. En de commissie betreurt dit zeer. De beroerde betrekkingen zijn zowel de staat als NS aan te rekenen. Beide hebben zich verloren in een destructief onderhandelingsspel. En wij merken daarbij op dat deze situatie is ontstaan door de beleidswensen van het kabinet. Dat door de verzelfstandiging van NS en het organiseren van een aanbesteding strategisch gedrag van de kant van NS uitlokte. En wat opvalt, is dat het toenmalige kabinet ervoor kiest om verantwoordelijkheden voor de verschillende reële risico's zoveel mogelijk op het bordje te schuiven van de vervoerder. Maar risico's verdwijnen natuurlijk niet door ze te verschuiven. Ze worden daardoor echt niet kleiner of beter beheersbaar. Integendeel. En wij zijn van oordeel dat de verantwoordelijke ministers van Verkeer en Waterstaat en Financiën aandacht moeten schenken aan wie de risico's zouden dragen, maar ook hoe ze de risico's effectief zouden kunnen beperken en wat zij eraan konden doen als de vervoerder de risico's niet zou kunnen of willen beheersen. Daarin schoten zij tekort. Tot zover de totstandkoming van de vervoersconcessie, door naar de uitvoering ervan. NS richt voor het vervoer over de HSL-Zuid een speciaal bedrijf op, High Speed Alliance, ofwel HSA. Al vanaf het begin blijkt HSA grote moeite te hebben de concessieovereenkomst na te komen. En over de hoogte van de concessievergoeding ontbrandt een strijd tussen de verantwoordelijke minister als concessieverlener en NS-HSA als concessiehouder. Een strijd die bijna 10 jaar voortduurt. En het realiseren van goed, snel en goed betaalbaar vervoer voor reizigers is ondergeschikt aan de eigen financiële, politieke en strategische belangen. Tijdens bestudering van deze periode vielen wij, laat ik het huiselijk zeggen, van de ene verbazing in de andere. We zagen een passieve aandeelhouder. Een NS die het bod wel stoer had opgehoogd, maar daarvoor vervolgens geen verantwoordelijkheid wilde nemen. Een NS die zelfs op schaamteloze wijze de kaarten tegen de borst houdt, maar wel bij het kabinet haar hand komt ophouden. En het kabinet liet dit gebeuren. Kortom, een ontluisterend beeld waarin beide partijen hun aandeel hebben. En pas vele jaren later, als het water HSA echt aan de lippen staat en het realiseren van het vervoer over de HSL-Zuid serieus in gevaar komt en een groot financieel risico voor de begroting van het ministerie van Infrastructuur en Milieu dreigt, dan vinden partijen elkaar. Het heeft even geduurd. En dat is niet best als je bedenkt dat beide partijen toch echt het algemeen belang zouden moeten dienen en zich te alle tijden bewust zouden moeten zijn van hun maatschappelijke verantwoordelijkheid. En in 2011 wordt met het zogeheten onderhandelakkoord de faillissementsdreiging afgewend door een oude wens van NS in vergunning te laten gaan. Het vooruitzicht van 1 geïntegreerde concessie voor het hoofdrailnet en de hoge snelheidslijn. En daarom is de gedachte van concurrentie op en om het spoor compleet van tafel. Het kabinet accepteert bovendien een afschrijving op de geraamde concessievergoedingen van circa 1 miljard... en een versobering van het vervoersaanbod. En die versobering komt pas later aan het licht. Met het onderhandelakkoord ontstaat weer uitzicht op vervoer.
Maar daarvoor zijn natuurlijk wel treinen nodig. En iedereen die dacht dat deze enquête alleen maar over de trein zou gaan, heeft het mis. Maar dat was u al opgevallen. De verhoudingen en de financiële problemen drukken hun stempel op het hele verhaal van de Vira. Ze werken door en daarom gaan wij er niet aan voorbij. In ons rapport hebben wij een en ander duidelijk gemaakt aan de hand van een analyse langs twee sporen. Eén over de concessie, het recht op het vervoer, en één over de trein. Dat leek ons wel zo toepasselijk. Zoals gezegd, ik was bij de treinen. De komst hiervan verloopt bepaald niet soepel. NS en de Belgische Spoorwegen, de NMBS, starten in 2002 hiervoor de aanbesteding. Dat doen ze samen. Geen enkele bestaande trein voldoet aan de gevraagde specificaties die hun basis hebben in de concessieovereenkomst. Zie daar de link. Treinenbouwers moeten dus een nieuwe trein ontwerpen. Maar het aantal treinen dat de vervoerders bestellen is erg laag. De eisen zijn complex en de voorwaarden zijn strikt. Kortom, een weinig aantrekkelijke opdracht voor treinenbouwers. En er blijven er dus ook maar twee over. Alstom en Ansaldo Breda. Die aanbestedingsprocedure verloopt vervolgens niet volgens de regels. Zo accepteert NS aanpassingen aan de offerte van Ansaldo Breda na de deadline. Dat is een onregelmatigheid waar wij onze vinger op leggen. Een tekortkoming met de grootste gevolgen is dat NS en de Belgische Spoorwegen opeens om financiële redenen minder treinen willen bestellen. En dat gebeurt nadat de definitieve offertes al zijn uitgebracht. Alstom brengt geen nieuwe offerte uit voor minder treinen. En dus blijft alleen de voor NS onbekende fabrikant Ansaldo Breda uit Italië over. Van wie de ervaring overigens niet goed is onderzocht. Ook hierover zijn wij niet te spreken. NS liet echt steken vallen in de aanbestedingsprocedure. En door eigen toedoen kwam NS in een fuik terecht. Er viel niets meer te kiezen. NS zat simpelweg in de greep van Ansaldo Breda. En Ansaldo Breda, NS en de Belgische Spoorwegen komen een veel te krappe, niet realistische planning overeen. Dat is van meet af aan duidelijk. De treinen moesten in 2007 rijden en dus rekende men simpelweg terug. Dat de beoogde leverdatum 5 jaar zou worden overschreden, dat was boven ieders verwachting. En een volgende strijd is geboren. Nu een tussen de treinenbouwer en de opdrachtgevers. Oorzaken van de vertragingen worden in vele varianten aangedragen. De vertragingen zouden komen door de nieuwe regelgeving, door de aanvullende eisen van de opdrachtgevers, door wijzigingen wet en regelgeving, door alsmaar uitblijvende beveiligingsspecificaties, door de late oplevering van de infrastructuur, etc. Wij vinden het veelzeggend dat niemand uitsluitsel kan geven over welke partij nu voor welke vertraging verantwoordelijk is. En tijdens de bouw van de Vira zijn er ook zorgen over de kwaliteit van de trein. Inspecteurs rapporteren dat het kwaliteitsmanagementsysteem niet wordt toegepast. Maar niemand grijpt in. De opdrachtgever kiest voor een afstandelijke juridische benadering. En dat brengt een oplossing in onze ogen bepaald niet dichterbij. NS overweegt een paar keer het contract op te zeggen, maar doet dit niet. Alsnog andere treinen bestellen lijkt keer op keer meer te kosten dan doorgaan op de ingeslagen weg. Sterker nog, NS besluit de treinen voortijdig over te nemen. Naar ons oordeel een onverstandig besluit. NS lijkt zich er zeer van bewust dat het opzeggen van de koopovereenkomst gevolgen kan hebben voor het behoud van de concessie. HSA verkeert immers in financiële problemen en de kans is klein dat de staat HSA zal redden als er geen zicht is op levering van treinen en daarmee geen zicht is op een spoedig vervoer. Over veiligheid van treinen mag natuurlijk geen twijfel bestaan. En de commissie vindt het dan ook ontluisterend om te zien hoe de certificering en toelating van de Vira's is verlopen. De Inspectie Leefomgeving en Transport, de ILT, is verantwoordelijk voor de toelating. Maar de ILT toetst wanneer het gaat om de toelating louter op papier. De ILT inspecteert geen enkele trein, maar vertrouwt blindelings op de keuringsinstantie Lloyds, die zelf ook niet alle treinen inspecteert. En dat de keuringsinstantie Lloyds door de treinenbouwer wordt betaald, maakt de keuringen extra kwetsbaar. Signalen van problemen met de Vira trekt de inspectie niet na.
De activiteiten van de keuringsinstantie en van de inspectie zijn volgens de commissie te veel gericht op het toetsen van processen en te weinig op de keuring van de treinen zelf. Het toezicht gaat te veel uit van vertrouwen en daarbij vervult de inspectie zijn rol onaanvaardbaar minimalistisch in. Overigens met steun van de verantwoordelijke bewindspersoon. Ook daar hebben wij kritiek op. In dit verband merken wij op dat de Europese ontwikkelingen met betrekking tot certificering en toelating ons alleen nog maar meer zorgen baren. En hier moet, en dan kijk ik naar de Kamerleden, echt snel actie volgen. NS besluit in maart 2012 dat de Vira later dat jaar gaat rijden en houdt hierbij geen terugvalopties, zoals de Benelux, achter de hand. NS neemt dat besluit als de Vira's nog niet door NS zijn overgenomen en men nog niet weet hoe de Vira in de praktijk functioneert. NS neemt vervolgens de treinen over terwijl ze nog niet aan de leveringsvoorwaarden voldoen. NS houdt, ondanks de ernstige twijfels over de betrouwbaarheid van de treinen en van de dienstregeling, vast aan de startdatum van de internationale dienst met de Vira. De commissie vindt dat onverstandig en onverantwoord. We hebben op dit punt ook kritiek op de verantwoordelijke bewindspersoon, die zich er niet mee heeft willen bemoeien. En zie, de dienstregeling van de Vira blijkt na de start inderdaad onvoldoende betrouwbaar. En door de winter verergeren de problemen. Er valt zelfs een afdekrooster van de onderkant van een Vira. En als een tweede Vira ook aanzienlijk beschadigd raakt, haalt NS alle treinen van het spoor in eerste instantie tijdelijk. Over deze periode kraakt de commissie een harde noot. Het veiligheidssysteem van NS schoot namelijk tekort. En ons is gebleken dat de inspectie dat niet heeft gesanctioneerd. En daarover is de commissie ronduit geschokt. Eind mei 2013 besluit NS definitief te stoppen met de Vira. En vanaf januari is het dan, op de dure Thalys na, geen rechtstreekse treinverbinding meer tussen de Randstad en België. De Vira kan hersteld worden, maar dat kost veel tijd en geld. En de opdrachtgevers hebben geen vertrouwen meer in treinenbouwer Ansaldo Breda. Het besluit om te stoppen neemt NS echter pas als er voldoende zekerheid is dat het kabinet de concessie niet intrekt. U hoort het goed. Er spelen andere belangen mee dan alleen die van een deugdelijke trein. En NS krijgt van het kabinet de kans om een alternatief vervoersaanbod uit te werken. En wij vinden dat opmerkelijk. NS heeft immers wanprestatie geleverd. En over de uiteindelijke oplossing zijn wij negatief. Wij komen tot de slotsom dat het alternatieve vervoersaanbod van NS geen volwaardig alternatief is voor de Vira. De internationale reiziger komt er slecht vanaf. Hij kan kiezen tussen meer betalen voor een treinkaartje of langer onderweg zijn. Er zijn geen snelle, flexibele, directe, bruikbare en goed betaalbare verbindingen over de HSL Zuid naar België. En het kabinet lijkt tevreden, maar wij stellen vast dat voor het kabinet de financiële belangen om met NS tot een oplossing te komen zwaarder wegen dan het reizigersbelang. En daarbij stoort het ons dat het kabinet de suggestie wekt dat het alternatieve vervoer het beste voor de reiziger is, terwijl dit niet serieus is onderzocht. En wij merken ook op dat er grote verschillen zijn tussen wat in het oorspronkelijke, 1996, werd beoogd en wat er gedurende het proces van is gemaakt en wat er straks wordt gerealiseerd. De verwachtingen zijn simpelweg niet waargemaakt. En onze zuiderburen hebben op cruciale momenten bijzonder veel invloed gehad op het Vira-project. Bijvoorbeeld bij de onderhandelingen over de verbindingen Den Haag-Brussel en Breda-Brussel. Hierover zijn indertijd geen goede afspraken gemaakt. En zo hebben de Belgen de ruimte gekregen louter het eigen belang te dienen. U herinnert zich de scheemaker wellicht nog, die naar eigen zeggen in een zetel zat. Wij zijn zeer teleurgesteld in de oplossing, in de opstelling van zowel de Belgische staat als de Belgische spoorwegen. Maar realiseren ons dat zij hebben gespeeld met de kaarten die zij kregen, om nogmaals met de woorden van de scheemaker te spreken. De Tweede Kamer heeft het HSL-Zuid-dossier kritisch gevolgd. Er is overwegend brede steun voor zowel kabinet als NS. De Kamer had over het algemeen een vrij goede informatiepositie op dit dossier. Maar we hebben helaas moeten constateren dat achtereenvolgende bewindspersonen de Tweede Kamer op diverse momenten onvolledig en zelfs onjuist hebben geïnformeerd.
En ik merk daarbij op dat het aan de Kamer is om te besluiten of daaraan ook consequenties moeten worden verbonden. Voorafgaand aan het verlenen van de vervoersconcessie in 2001 heeft de Tweede Kamer druk gezet op het kabinet om de keuze voor NS te maken. De moties die de Tweede Kamer sindsdien aannam zijn overwegend voorzichtig en vroegen het kabinet zaken te onderzoeken of om over zaken overleg te voeren. Bij enkele stevige moties, bijvoorbeeld over het overeind houden van de Benelux-trein, heeft de Tweede Kamer niet doorgepakt toen die motie niet werd uitgevoerd. De Tweede Kamer reageerde onvoldoende alert op wijzigingen in de afspraken over het vervoersaanbod. En uiteindelijk stemde de Tweede Kamer in 2013 in met het alternatieve vervoersaanbod van NS. En daarmee is de Tweede Kamer mede verantwoordelijk voor het niet tot stand komen van het beoogde vervoer over de HSL-Zuid. De Kamer blaft, maar bijt niet. Tot zover de terugblik. We hebben natuurlijk ook het een en ander te zeggen over de toekomst. Wij vinden dat het kabinet en de Tweede Kamer alsnog en wel zo snel mogelijk moet zorgen voor meer snelle, flexibel bruikbare en goed betaalbare verbindingen naar België. En op die manier wordt de HSL-Zuid beter benut en komt het belang van de reiziger weer voorop te staan. En daarnaast, en dat is een aanbeveling voor de toekomst, moet er meer samenhang komen tussen de infrastructuur en het vervoer. Daarmee bedoelen wij dat er bij nieuwe infrastructuur vanaf het begin af aan duidelijkheid moet zijn over het vervoer. En wat de toelating en het toezicht door de inspectie het volgende. De verantwoordelijke bewindspersoon moet de mouwen opstropen en ervoor zorgen dat veranderingen in beleid en gedrag bij de IOT tot stand komen. De IOT moet een kritische houding aannemen, een echte tegenmacht worden en erop toezien dat veiligheidssystemen van vervoerders aan alle eisen voldoen. En de IOT dient keuringsinstanties intensiever te controleren. En bij de introductie van nieuwe treindiensten moet de bewindspersoon zich ervan vergewissen dat die dienst naar verwachting voldoende betrouwbaar zal zijn. En komt de vervoerder de afspraken niet na, dan moet de concessieverlener daarop acteren. En op het moment dat de staat in contact staat met de markt, zoals bij een aanbesteding, brengt dat verplichtingen met zich mee die veel verder gaan dan alleen het juridische. De overheid moet zich opstellen als een betrouwbare partner en zich vergewissen van de gevolgen van haar optreden en mogelijke schade voor derden. Daarom doet de commissie ook aanbevelingen op het terrein van aanbestedingen en contractbeheer door het Rijk. Het zijn vanzelfsprekendheden, maar toch. En de Tweede Kamer moet haar controlerende taak echt kritischer invullen. Daarnaast dient het kabinet de grondregel te handhaven dat de Tweede Kamer juist, tijdig en volledig wordt geïnformeerd. Een open deur, maar die moet toch weer eens worden ingetrapt. Informatie dient overzichtelijk, transparant, begrijpelijk te worden aangeboden. Zodanig dat de Tweede Kamer goed gefaciliteerd wordt in haar controlerende taak en tijdig kan handelen. Ik kom tot een afronding. De aanleg van de HSL-Zuid heeft meer gekost dan was voorzien. De spoorlijn was later klaar dan gepland. En helaas, met het uitblijven van een snelle, directe, flexibel bruikbare en goed betaalbare treinverbinding tussen de Randstad en België, heeft de treinreiziger ook nog eens niet wat hem wat belooft. Die reiziger staat nog altijd in de kou. Maar laat dat niet ons laatste woord zijn. Beloftes zijn er immers om na te komen, ook beloftes aan de reiziger. En die verdient meer dan hij nu in het vooruitzicht heeft gekregen. Daarom hameren wij er zo op dat die beloofde verbinding naast de Thalys er alsnog komt. Er zijn immers treinen besteld die 200 km per uur kunnen halen. Laat die dan tenminste doorrijden naar Brussel. Want weet u, er zijn busreizen te boeken die sneller van Amsterdam naar Brussel rijden dan de Benelux Plus. En die bussen zijn ook nog eens goedkoper. Dat kan toch niet waar zijn. Dan is er nu gelegenheid voor de aanwezige pers om vragen te stellen. De voorzitter zal de vragen beantwoorden. Ik verzoek u om eerst te wachten totdat er iemand bij u is met een microfoon.
En voordat u vraag stelt om even uw naam en medium waarvoor u werkzaam bent te melden. Want dan is ook dit deel van de presentatie voor iedereen goed te volgen. Ik geef als eerste het woord aan. Mag ik er langs kijken? Ja. Mevrouw van Torenburg, u noemde zojuist al, de Kamer is bij tijd en wijle onvolledig, onjuist geïnformeerd. In uw rapport zegt u zelfs, de Kamer is wel eens misleid. Hoe beoordeelt u de opstelling van ministers en staatssecretarissen als het gaat om de manier van informatievoorziening? Wij hebben over de hele lange periode moeten constateren dat achtereenvolgende bewindspersonen de Kamer onjuist, onvolledig hebben geïnformeerd. Dat is ernstig. Daarbij moet gezegd worden dat of daar consequenties aan moeten worden verbonden, altijd aan de Kamer is. Maar het is wel goed, denk ik, om het overzicht aan u kort te schetsen dat zowel in 2001 is gezegd dat de Tweede Kamer, dat eigenlijk is op dat moment de Tweede Kamer voor de eerste keer buitenspel gezet. Dat ging bij de ondertekening van de vervoersconcessie. Later was er een combinatie van die dienstregeling en daar is de Kamer ook niet goed over geïnformeerd. Niet adequaat. Vervolgens is er een opmerking gemaakt over of de Tweede Kamer, of Ansaldo Breda, wel in staat was om treinen te bouwen, of die ervaren was of niet. Daarover heeft de toenmalige minister Peijs eigenlijk slordig de Kamer geïnformeerd, ook onjuist. En in 2005 heeft Eurlings de Kamer niet goed geïnformeerd. U wijst er terecht op, eenmaal heeft hij de Kamer misleid. Door niet duidelijk te zijn over wat er aan de hand was en zelfs in overleg met NS zaken uit een brief te halen. En we hebben ook gezien dat de Kamer verschillende malen, ook door Eurlings, ontijdig is geïnformeerd. Een beetje voor het blok is gezet. En in 2011 hebben we andere bewindspersonen die opnieuw niet zorgvuldig met de Kamer zijn omgegaan. Ze hebben oplossingen gezocht. Zouden ze doen buiten HSA? Dat is niet gedaan. Onderhandelakkoord had een versobering. Daarover had de Kamer een melding moeten krijgen, is niet gebeurd. En over de financiële schade is een doembeeld opgeworpen, wat niet juist was. En de huidige staatssecretaris heeft ook op verschillende momenten niet gehandeld zoals je eigenlijk van de bewindspersoon moet verwachten. Zo sprak ze over de verwachte prestaties van de Vira. Die waren onjuist. Zij zei, niemand verwachtte dit. Het werd wel verwacht. Daarnaast over de prestaties van de Vira gaf ze een verkeerde voorstelling van zaken. En daarmee heeft ze de Kamer op het verkeerde been gezet. En over de veiligheid is gesproken op een ongepaste manier. En later is over het totale proces van het stoppen ook niet adequaat de Kamer geïnformeerd. En we hebben heel kritisch gekeken naar hoe de Kamer is geïnformeerd over de IOT. En ook daar valt het een en ander kritisch op te zeggen. En tot slot heeft minister Dijsselbloem de Kamer eigenlijk op een onvolledige en ongepaste manier geïnformeerd over de treinen. Die namelijk pas vanaf de 7e trein, als die zou worden doorverkocht, geld zouden opleveren. Het beeld laat ontstaan dat meteen was. En u vraagt zich wellicht af, waarom noem ik dit? Omdat ik het belangrijk vind om te benadrukken dat het niet alleen de bewindspersonen van nu zijn die de Kamer niet volledig en juist hebben geïnformeerd, maar dat het ons teleurgesteld heeft dat het een proces is. En daarom is het denk ik belangrijk dat wij de aanbeveling doen dat de Kamer daar nogmaals heel kritisch op is. Het kan niet zo zijn dat de Tweede Kamer op deze manier onzorgvuldig wordt geïnformeerd. Want wij moeten het kabinet controleren. Wat heeft dit betekend voor de controlerende functie van de Kamer? En ten tweede, wat zegt dit over de geloofwaardigheid van de nu nog zittende verantwoordelijke bewindspersonen? Nogmaals, wij hebben vrij stevige oordelen neergelegd. Maar het past een enquêtecommissie nooit, en dat zullen wij dus ook niet doen, om daar in die zin over consequenties te spreken. Dat is aan de Kamer. Wij hebben geprobeerd ze bouwstenen aan te reiken over die totale geschiedenis. Wat is er gebeurd? En hoe oordeelt de Kamer daar zelf over? Dat is niet aan ons. Ik ga door naar de volgende vraag. Mark Duursma, NRC. Naast het onvolledig of onjuist informeren van de Kamer speelt er misschien nog een andere politieke kwestie. Want de commissie velt een buitengewoon hard oordeel over het functioneren van de ILT.
van de inspectie. In hoeverre rekent u dat de huidige bewindspersoon, staatssecretaris Mansveld, aan? Of is dat puur toch een kwestie van de ILT zelf? Natuurlijk zijn bewindspersonen altijd verantwoordelijk, ook voor de ILT. Maar het is denk ik ook heel belangrijk om daarover op te maken. En laat mij dan die gelegenheid pakken om te zien dat er ook allerlei Europese ontwikkelingen gaande zijn nu, die alleen nog maar tot meer zorg aanleiding geven. Want wat wij zien is dat er discussie is ontstaan over mag bijvoorbeeld de ILT nou zelf echt naar die trein kijken. Wij hebben daar heel kritisch naar gekeken. En op basis van wetgeving en richtlijnen mag de ILT dat. En daarover is een ander beeld ontstaan naar de Kamer. Maar ik denk dat het belangrijk is om daarbij te zeggen dat we dus ervoor moeten zorgen dat de ILT daadwerkelijk een waakhond wordt. Nu is het alleen nog maar een toetsing van processen. En dat is natuurlijk totaal de verkeerde manier. Wij willen dat de ILT een tegenmacht wordt. Dat op een verantwoordelijke manier wordt gekeken. En wij hebben natuurlijk wel de directeur van de ILT in de verhoren gehad. Die zei, de ILT gaat niet over de veiligheid. Nou ja, wij vielen ze wat van onze stoel. Natuurlijk gaat de ILT over veiligheid. En mocht daarover een misverstand zijn, dan dient de ILT over de veiligheid te gaan. Daarom is denk ik belangrijk dat wij dat punt er echt uithalen. Niet alleen wat het verleden betreft en de duidelijkheid die wij hebben willen scheppen. Namelijk, de ILT mag wel naar de treinen kijken, maar vervolgens ook met een blik op de toekomst zorgen dus ook voor dat de ILT die bevoegdheden gebruikt en toeziet op keuringsinstanties die uiteindelijk wel een hele duidelijke rol in de keten hebben. Ik ga even eerst naar het AD, Ron. Edwin van der AD. Ik vroeg over die ILT. Daar zit ook een directeur die u ook verhoord heeft. U zei net over verschillende politieke bewindspersonen. Gaf u een oordeel? Die directeur heeft u nog niet een oordeel over gegeven, terwijl het verhoor toch op zijn minst ontluisterend genoemd kan worden van mevrouw Tunnissen. En ik vroeg me af of u daar nog een oordeel over heeft. Wij hebben een heel hard oordeel over hoe de ILT haar rol heeft ingevuld. Namelijk minimalistisch. En wij vinden het onverantwoord. Maar het is aan de parlementaire enquêtecommissie niet om een oordeel te vellen over de facto een ambtenaar. Dat is niet aan ons. Wij hebben laten zien wat er is gebeurd. Iedereen heeft het openbare verhoor kunnen zien. Wat wij belangrijk vinden is dat die ILT een waakhond wordt. En wij hebben een directeur-generaal zien zitten die zegt, wij gaan niet over de veiligheid. Daar gaan ze wel over. En dat is onze kritische noot. De ILT mag veel meer dan het beeld dat was geschapen. En laten we er dus voor zorgen dat de ILT dat ook gaat doen. En dat dit niet meer kan gebeuren. Andere vraag. In het forum met mevrouw Mansveld, het openbare verhoor, en het deel wat de heer Elias met haar deed, werd op een bepaald moment tijdens dat verhoor gerefereerd aan een e-mail aan de heer Dijsselbloem. En werd er ook geïnsinueerd dat zij ooit haar ontslag zou hebben aangeboden of daarmee gedreigd zou hebben. Ik las dat in het rapport niet meer terug. Kunt u daar iets over zeggen? Nee, wij hebben vrij uitvoerig beschreven hoe, hoe dat hele proces is gegaan toen er besloten werd een einde te maken aan het doorgaan met de Vira. Het zal u opgevallen zijn dat daar heel veel aandacht aan is besteed. Juist omdat we het belangrijk vinden om heel secuur aan te geven wat er is gebeurd. En daarover hebben wij een conclusie getrokken dat de Kamer niet accuraat is geïnformeerd over wat er echt was gebeurd. We hebben dat gedaan op basis van alle informatie die wij hebben gegeven. En deze bouwstenen hebben ons tot die conclusie geleid. Daar hadden wij een eventuele e-mail niet voor nodig. Maar heeft zij daar een rapport vrijgeschreven? Daar hebben wij op dit moment in dit rapport geen gewacht van gemaakt. Ik ga nu door naar de volgende vraag. En als hij anders wordt, ik had nog één aanvullende vraag over de ILT. Jullie adviseren om daar een waakhond van te maken. Maar vandaag en morgen is de begroting infrastructuur en milieu aan de orde. En daar wordt juist bezuinigd op het ILT. En gaan daar op grote schaal mensen weg. Staat dat niet op gespannen voet met jullie aanbeveling? En zou dit deel van die aanbeveling bij wijze van spreken niet vanavond in het debat aan de orde moeten zijn? Ik denk niet dat het een direct iets met het ander te maken heeft. Je kunt heel goed een waakhond zijn. En wij willen geen oordeel vellen over de financiering van de ILT, maar gewoon als je je bevoegdheden gebruikt. En natuurlijk is het zo, als de Kamer zou vinden dat er meer geld naar de ILT moet, dan moet de Kamer dat doen. Maar ik denk dat het veel belangrijker is dat de ILT handelt met de bevoegdheden die ze heeft. En dat wanneer er afgesproken is, ook in wet en regelgeving, dat er toezicht wordt gehouden op keuringsinstanties, dat de ILT dat dus ook doet.
En u heeft ook de directeur-generaal horen zeggen dat ze dat eigenlijk gewoon helemaal niet gedaan hebben. En als vervolgens de ILT ziet dat NS een veiligheidssysteem heeft dat niet functioneert, daar toch een verklaring voor aflegt en uiteindelijk met de NS afspreekt dat het verbeterd wordt, dat de NS in een begeleidingstraject gaat en de ILT niet handelt. Ja, dat gaat niet over geld, het gaat gewoon over je werk doen. Volgende vraag voor het Reformatorisch Dagblad. In aanbeveling nummer 3 stelt de commissie: maak een expliciete keuze voor de mate van marktwerking die gewenst is bij het invullen van het sporenvervoer. Ik vroeg mij naar aanleiding daarvan af, waarom heeft de commissie zelf niet al een keuze gemaakt? Of tenminste een voorkeur uitgesproken voor een van de 4 scenario's die u vervolgens onderscheidt? Een verwachte en zeer terechte vraag. Maar laat ik dan direct duidelijk zijn dat het zeer aanmatigend zou zijn wanneer een parlementaire enquêtecommissie op basis van 1 trein en 1 rails een conclusie zou trekken over totale marktwerking en de positie van staatsdeelneming en alles wat daarmee samenhangt. Wat wij wel hebben geprobeerd te doen is talloze bouwstenen aanreiken om ervoor te zorgen dat de Kamer een verantwoorde keuze kan maken. We hebben daarnaast ook aangegeven, werk nou scenario's uit. Kijk nou precies hoe het een en ander moet gebeuren. En dan kunt u de aanbevelingen in samenhang zien. Ik denk dat daar ook vrij rap mee begonnen moet worden. Dus dat is de reden waarom wij niet zelf een voorstel doen. Het zou nogmaals aanmatigend zijn om te denken dat je, wat ze zo mooi in onderzoekswereld N=1 noemen, kunt zeggen van het moet zo. Maar ik denk dat er hele belangrijke bouwstenen aangereikt zijn om aan de Kamer te laten zien dat er wel iets moet gebeuren. Want je zou het ook zo kunnen beschrijven als nu er iets niet goed gaat en NS krijgt een tik op de vingers, krijgt de staat daarmee een klap in zijn gezicht. En daar moet je wel goed over nadenken, over hoe je dat in de toekomst zou willen verbeteren. Volgende vraag voor de Telegraaf. Inge Lengton, Telegraaf. Mevrouw van Torenburg, kunt u misschien iets vertellen over de medewerking van alle betrokkenen? Verliep dat prettig? Wij realiseren ons goed dat wij de verschillende betrokkenen wel een behoorlijke opgave hebben gegeven. Over een hele lange periode hebben wij veel informatie willen hebben. Dus dat het niet altijd ultiem fantastisch ging, dat snappen wij. Maar we hebben op verschillende momenten, met name van de NS, gemerkt dat het wel erg stroef ging. En daar zijn we kritisch over en daar hebben wij over gerapporteerd in onze verantwoording. Daarnaast stelt het ons ook teleur dat we van de Belgische destijds politici weinig medewerking hebben gekregen. Maar het heeft ons daartegen juist aangenaam verrast dat andere partijen heel duidelijk en heel scheutig zijn geweest met hun informatie, waarmee we goed uit de voeten konden. Het is alleen vervelend als je soms moet zien dat je een stuk krijgt waarin verwezen wordt naar een belangrijk stuk en het zit daar niet bij. Dan kan het zo zijn dat het per ongeluk is gegaan. Het kan ook zijn dat we het gewoon niet hebben gekregen. Maar dat maakt wel dat wij enorm gespit hebben door alle documenten om precies ervoor te zorgen dat we alles boven water kregen. Dus wij zijn bij tijd en wijle teleurgesteld geraakt. Laat ik daarbij ook zeggen dat we een aanbeveling doen over de hele problematiek rond het verschoningsrecht. Dat is ook een discussie die moet worden gevoerd in de Kamer. Hoe gaan we daar nou mee om? Daar is in der tijd bij de wet op de parlementaire enquête niet goed over nagedacht. En ik denk dat we moeten kijken hoe je daarmee omgaat. Is het nou zo dat alles wat met juridisch advies te maken heeft een wat magere plek kan krijgen in de parlementaire enquête? Zo zijn er een aantal dingen waarvan ik ook denk dat je voor de toekomst wel het een en ander zou kunnen verbeteren. Maar dus nogmaals, we hebben van veel partijen veel informatie gekregen. We hebben gezien dat de staat haar archieven niet op orde heeft. Dus daar staat ook een aanbeveling over in. Maar van de NS, wat de NS betreft, zijn we een aantal malen teleurgesteld geraakt. Daar hebben wij goede informatie van gekregen. Nee, op een bepaald moment, sommige dingen zijn niet helemaal goed gegaan, waarbij we door hebben moeten vragen of we alle documenten hadden. Maar uiteindelijk hebben we van de ministeries voldoende informatie gekregen. Ik denk dat dat het belangrijkste is wat we van de ministeries hebben. We hebben wel, misschien doelt u daarop, te vaak moeten horen belang van de staat, vertrouwelijkheid.
En ik denk dat ook daar een aanbeveling terecht is geweest van ons. Omdat wij vinden dat daar veel scherper op moet worden geselecteerd en ook moet worden geacteerd door enquêtecommissies. De volgende vraag. Mijn naam is Arno Blauw van NOS op 3. Ik vraag me af, het heeft veel geld gekost om die V250, die Italiaanse trein, van het spoor af te halen. We hebben 2 jaar geleden met technici die erbij ook betrokken waren gesproken. En die zeiden wel, ja, als we nog een paar maanden hadden kunnen sleutelen, was het misschien nog wel goed gekomen met die trein. Want heel veel nieuwe treinen hebben altijd problemen. Bent u ervan overtuigd dat het de juiste beslissing was om die trein na 5 weken al van het spoor af te halen? Wij zijn geen technici die een trein kunnen beoordelen en kunnen zeggen, deze trein had flitsend over de rails kunnen rijden. Dat is niet aan ons. Want wij hebben moeten constateren dat er andere belangen hebben gespeeld. En we hebben geprobeerd helder op te schrijven dat de NS verschillende redenen heeft gehad en ook de NMBS om de trein niet langer in te zetten. Het ging over tijd, het ging over geld. Daar was discussie over, hoe lang zou het duren. Verschillende rapporten hebben een andere conclusie. En daarin werd ook gekeken naar hoeveel vertrouwen hebben we erin dat het goed komt. Dus dat uiteindelijk een bedrijf die keuze maakt, is aan dat bedrijf. Wij zijn niet de technici die kunnen zeggen, die trein had kunnen rijden. We constateren louter dat ze op dit moment nog in een lood staan in Italië. Ik geef het woord even eerst aan de heer van Zilfhout. Ja, dag, Marcel van Zilfhout, mede-auteur van het boek De Ontsporing, het fiasco Vira. Complimenten allereerst voor het evenwichtige en zeer reconstruerende rapport. Ik heb wel een belangrijke vraag, die gaat eigenlijk over de toekomst, met of zonder Mansveld, wellicht met, I guess. En die slaat eigenlijk op het allereerste bewindspersoon, ongeveer een van de eerste bewindspersonen, mevrouw Jorisma, die toch een belangrijke basisfout heeft gemaakt, en het kabinet en de Kamer, door niet met België bij aanleg van de HSL al te onderhandelen hoe het vervoer erop geregeld moet worden. Die basisfout, die is er tot op de dag van vandaag. Dus ik snap niet hoe u denkt dat Nederland, de Kamer, kabinet, de toekomstige Mansveld, het überhaupt kan bereiken om met deze Belgen dit akkoord te bereiken. Want ze willen nog steeds niet. It takes two to tango. België heeft de NMBS een grote schuld. U heeft zelf gemerkt dat het nog steeds de Belgen niet goed zit. Hoe moeten we dan ooit snelle treinen samen met de Belgen gaan rijden? Ik denk dat het nooit aan politici is om te vragen, gaan jullie nu maar met je pootjes in de lucht liggen? Wij vinden het absoluut noodzakelijk dat als je ziet dat er treinen zijn gekocht die 200 km per uur rijden, dat er alles aan gedaan wordt dat die treinen ook de grens overgaan. Daar hebben we de rails voor aangelegd. Voor fatsoenlijk vervoer voor iedereen. Dus wij vinden gewoon dat je opnieuw tegen dit kabinet moet zeggen, doe er alles aan om zo snel mogelijk tot het goede vervoer te komen. Want alleen dan zet je de reiziger centraal. En wij gaan ervan uit dat dat succes kan hebben. En het is vervolgens aan de bewindspersonen om het verschil te maken. Sorry, ik ga door. U heeft geheel gelijk wanneer u zegt, het is nog steeds achteraf onderhandelen. En dat maakt ook dat wij een aanbeveling hebben gedaan. En als je nou in het vervolg weer zoiets doet, maak dan van tevoren goede, concrete afspraken over hoe je die infrastructuur denkt te gebruiken. We hebben daarin ook verwezen naar Zwitserland. Het is niet een onmogelijkheid. Daar wordt ook op een andere manier gekeken. Er wordt eerst gekeken hoe gaan we rijden, wat zijn we van plan, tussen waar en waar, hoe vaak is dat nodig. Op basis daarvan wordt gekeken hoe gaan we dat met de infrastructuur doen en dan wordt er gebouwd. In dit geval is het precies andersom gegaan. Maar je moet niet met je pootjes in de lucht liggen en denken, dit wordt nooit meer wat. Ik ga nu door naar de laatste vraag. Ja, mevrouw van Torenburg, Kees Boonman. U zei, en het staat ook in het rapport, dat bewindslieden achtereenvolgens door de jaren heen de Kamer onjuist en onvolledig hebben geïnformeerd. Ik lees in het enquêterapport, wat je volgens mij zelden leest in een enquête, dat het kabinet het algemeen belang heeft geschaad. En ik merk ook dat u zegt dat de Tweede Kamer blaft, maar niet bijt. Wat zegt dat over deze vierkante kilometer? Of wat zegt dat over de politieke cultuur hier? Het zegt precies wat ik ook net in mijn inleiding heb aangegeven. Dat inderdaad het algemene belang niet centraal heeft gestaan. En dat wij het dus belangrijk vinden dat dat wel gebeurt.
Daarom zijn die noties zowel richting de Kamer als richting kabinet gemaakt. We hebben daar een aantal constateringen op gedaan, hoe dat in het verleden is gegaan. En roepen dus ook de Kamer en kabinet op. Het zijn vanzelfsprekendheden, maar we zullen ze moeten blijven noemen. Zorg ervoor dat je dat wel dient. En daarvoor hebben we een aantal concrete zaken geprobeerd te benoemen, die juist gaan over infrastructuur en spoor, een aantal bouwstenen en ook een aantal concrete zaken over bijvoorbeeld de ILT. Maar dat is de manier waarop wij de Kamer handreiking willen doen, om dat ook invulling te geven. Maar als u nog eens een extra oproep hier doet om van de gewoonte gebruik te maken, die blijkbaar geen gewoonte is, om de Kamer juist en volledig te informeren, dan is er toch iets heel erg mis. Klopt, dat is ook zo. Dat is ook een van de redenen waarom wij het niet alleen bij een analyse in ons rapport hebben gelaten, maar ook hebben gezegd dat de verschillende enquêterapporten maar eens naast elkaar gelegd moeten worden. Want daar zie je een rode lijn. Je ziet een rode draad waarin het gaat over aan de ene kant het toezicht, maar aan de andere kant ook het informeren van de Kamer. Dat is precies de reden waarom we dat hebben gedaan. We zijn geen commissie die een nieuwe commissie adviseert, maar wij zeggen wel tegen de Kamer, kijk nou eens naar die rode lijnen en neem jezelf daarin ook eens serieus. Daarmee is een eind gekomen aan deze persconferentie. Mevrouw van Torenburg is hierna nog beschikbaar voor interviews. Ik dank u allen hartelijk voor uw komst. Vond je het? Ja. Ze moet weer geïnterviewd worden.